Zonder huishoudelijke hulp kunnen de algra's hier net wijn blijven. Maar als dat zo blijven kan, is het oudere stel net duidelijk worden. Ze kregen een brief en een telefoontje. Ja, in december heb ik telefoon gekregen van de gemeente. En dan hebben ze een heel verhaal en daar kan ik net om te horen. En nu ben ik een beetje doof, dus ik net helemaal jaren. Nee. Dus je begrijpt net helemaal bij dat ook om. Nee. Ik bedoel, daar zeiden ze wel heel veel. En toen heb ik al tegen die vrouw gezegd, dit kan ik net al leren om te horen. Het Sannie aan de keukentafel peteer had er ontmoet daar net west. Dat hien ze mij kwam zo'n wel beloofd. Dat matte ze ik wel, ja. Ja. Dus dat was ze net goed. Dus wij hebben wel die brief nou gekregen. Hoe is wat dat ze van plan binnen. Maar er staat net bij dat ze alsnog voor een bezoek komen. De ouderenboeren vinden dat de gemeente altijd in peteer gaat met de meisken. Ze willen de ouderen wel helpen met het invullen van de papieren.